Afgelopen weekend werd voor de 5e keer het tweejaarlijkse Scheid aan de Grens georganiseerd. Bij het Helder in Overloon en het Stadspark in Venray kon het evenement bezocht worden. Het Scheid aan de Grens is een cultureel festival wat er met name op gericht is om proberen hier uit de regio Venray, maar ook de regio Boxmeer eigenlijk, daar is het dan begonnen. Die twee plaatsen, die twee provincies, Limburg-Brabant, om creatieve geesten, kunstenaars, muzikanten, noem maar allemaal op, om die op te zoeken en met elkaar iets in elkaar te zetten. En dat heeft geresulteerd in het festival Scheid aan de Grens. Dat is dit. En wat maakt deze editie nou zo speciaal? Spoken word hebben we er nou bij. Dus via de Raadselige Roos en de literaire club van Venray. Die zijn erbij betrokken. Die hebben op diverse plekken hier zijn hangen gedichten, geschreven gedichten die zij gemaakt hebben. Ook aan de hand van het thema kieken of blieken. Dat is ons thema, kijken. Kieken is Limburgs voor kijken. Blieken is Brabants voor kijken. We hebben er nou deze reis overigens ook 3 plekken bij. Op de weg van Overloon naar Venray. Het zijn 3 boerderijen, 3 mooie plekken. Waar ook een kunstenaar zit, waar kunstenaars wat exposeren, waar wat muzikanten zitten, waar dichters inderdaad wat stiller in een stillere omgeving hun werk kunnen voordragen. Dus dat is er ook apart bij. Het verbindt, we zoeken verbinding tussen Venray en Overloon, symbolisch voor Limburg en Brabant. Dat is wat we zoeken. Ook het Venrays Museum opende de deuren, waar er een bijpassende expositie kon worden bezocht. En hoeveel inzendingen voor deze expositie zijn er geweest? Ik durf het niet precies te zeggen, maar ik denk een 120-tal verschillende soorten werken. En van meerdere kunstenaars hadden 1, 2 of 3 dingen. Ze konden maximaal 3 dingen inleveren. Vanuit Scheid aan de Grens hebben we 3 mensen gevraagd om als curator te dienen. Dat zijn Tamara en Saskia Martens. Die hebben daar hun eigen werk hangen. Plus Wilma Bedoel uit Overloon, ook een kunstenares. Die hebben met z'n drieën, in combinatie, daar ben ik ook bij betrokken geweest, alle inzendingen die er waren, hebben we beoordeeld. En er zijn een 50-tal werken uitgekomen die hier nou tentoongesteld zijn. Er komt de 6e editie. Wat zijn de wensen? Nou, wat zijn de wensen? De namen. We proberen steeds meer mensen erbij te betrekken. Opvallend is en blijft helaas, het is nou eenmaal zo, Overloon is gemakkelijker te mobiliseren als Venray. In Venray trek je niet zo gemakkelijk vrijwilligers, omdat we ze niet kennen en er is minder verbondenheid. En in zo'n klein plaats als Overloon is dat veel gemakkelijker met elkaar. Die zoeken elkaar ook veel makkelijker op. Ik zou bij deze een absolute oproep willen doen zowel voor Scheid aan de Grens als voor het Venrays Museum. Dat mensen die denken van dat ze daar een soort bijdrage kunnen leveren in een project voor Scheid aan de Grens, maar ook voor het Venrays Museum, om zich te melden. Gewoon als we namen hebben van die mensen, dan gaan we persoonlijke gesprekken aan met die mensen om te kijken of er een verbinding te leggen is. En dat zou geweldig zijn als we op deze manier wat extra namen zouden krijgen. Dat is ook heel blij zijn. En waar kunnen deze mensen zich melden? Die kunnen zich via de site van Scheid aan de Grens of via de site van het museum gewoon aangeven van dat ze interesse hebben. En als wij namen hebben, plus een telefoonnummer erbij of wat dan ook, of een mailadres, dan gaan we absoluut contact opnemen met die mensen. Eerder hebben we ook al eens gezegd van we heel graag zouden bijvoorbeeld jongeren erbij willen betrekken. Meer jongeren, want het is nou eenmaal zo, en dat is niet negatief bedoeld, maar de gemiddelde leeftijd hier is toch 50, 60 bij wijze van spreken, van wat hierop afkomt. Maar jongeren willen we er wel graag bij betrekken. En voor wie niet kan wachten tot de volgende editie, de expositie in het Venrays Museum is nog tot en met 6 september te bezoeken.